Het is al even min, maar het is wat hier van een packshit. Laat er zin in. Je moet zo aan de achtergrond worden dat er straks nog een heel speciale gast bij komt. En we hebben hier 2 uploads, 2 een packshit. Maar we hadden toch maar verkozen om de eerste een packshit misschien wel de mooiste te maken. We waren net lijst als toen chaos. Maar dank aan Spellekijn die in je box hier en die zo om mij verkocht had. Spellekijn natuurlijk voor al je kaartjes. Ik hier even wat packs Mystic Fighters kost. Dat koe van de Spellekijn kaart al van de bonuspunten. Daar zie je het een dikke verder niks in een PS Secrets die niks weer binnen. En een VFD heeft er even super smaak in. Met volle wurg. Allee, ja, gig. Maar je gaat het hier om. Collectors Rare op Bust. Ik ga 4 betalen voor de box. Marketprijs op het moment is 100. Dus heb ik hier zin. Ben ik hier voor los. Er komt straks wel met een hong bij. Even zien. Hey, net zijn daar een oren. Hoop. Gemini poep. Stardust poep. Chaos Emperor Envoy. Ik bleed mij, die wil ik eigenlijk wel gaan. Dips op Gamma trouwens. Prima. Keeper Organic Magic. Sangan. En de, nog een rare, een Blackluster poep. En de eerste foil. Chaos Space. Ah, dat is een goed kaart. Dat is mooi. Want die wil ik eigenlijk wel spelen in mijn Lightstone Jank. Haha. Let's go. Verwachting. Nee. Hoop. Van mij zit er niks in die set, maar ik wil alleen Toen maar Gamma's, was- want ik heb ze goed, maar... Zijn vrij driver. Ja, Dips. Dat is een goeie. Dat is een goeie. Part of Desires. Waarschijnlijk ik daar een wereld van had. Dus Ja, dat je een Collectors Desires Rare. aan maat. Nee, dit is een gewone rare. Ik ben er blij mee. Stardust Dragon. Oké. Die zit van mij ook in Collectors Rare in. Van mij dan in je vriendin. En Wolf Chaos. Poep. Curse of Dragonfire. Kennen we die? Poep. Sublation Knight. Dit is misschien nog goed. Ja, echt. Ja, ik weet net wat er doet, maar iets met Noble Knight Die en standaard Firestuff van die en- Minute X zullen het waarschijnlijk wel goed zijn. Het combo met Squeak Knight. Misschien iets van die Mushi deck. Oeh, let's go out the bushy. En wel even ja. Dwarf Star Planter of zo? Gast, dat ben ik wel weg. Maddragon. Jezus, dat kan niet uit. Gearbreed. Code Generator. Volgens mij is dat in je Nee, dat is wel een goede print. Dark Flare Dragon en voor de Hollow Frightfur Master. Die Code Generator is echt een goede print. Voor het Blink deck is dat een goede kaart. Nou, Maar dat die deck horen is die. niks, maar... Microcoder is beter. Dat Ja, is diegene die maar die deze, doet. ja, dat is een reprint. Maar deze moest er uitkomen, dus dat is wel lachen dat in deze set. Nou, van waar coach shit speel je wel. Nou, je kan op janken. Masked Heroes. Waarom? Nee, maar oké. Masked Hero. Toon World. Light Pulsar Dragon. Nog een Chaos Emperor. Vind ik wel leuk. Nog zo'n Pool PLS. Gearbreed. Eternal Chaos is de Ja, Alex gaat er vanuit dat hier ultra's en zijn zitten, maar bij de Kainen hebben ze gewoon die shit al gescaled. En dan hebben ze gewoon 2 boost, 2 packs, of 2 boxen hebben ze gekocht. Het zie je net in Gewoon die goede packs als ze eruit hebben. Het zie je net in de box, want die heeft toch duwt hier een pack, want ze moet eigenlijk losse packs kopen voor 4 euro per pack, omdat die shit moeilijk te vinden is, of 4 euro. Maar gaan ze net in uiteindelijk. Aha. Elemental Hero Solid Soldier, nog een Stardust, Mahamad Dragon. Ding met trots Gemini's effectmonsters worden. Poep. Oh. Nou ja, ik poep. Natuurlijk heb je die. Starlight Rose en... Aha! En de box kan van meer uit. Nee, extra is 44. Very nice. Nou, dat is is het? ook zo goed. Dit is net een collectors rare. Teleurstellend. Maar Nou, very ja, nice hij ook. heeft al Als er iemand is die tussen habbel, want ik wil eigenlijk een playset, maar no way in hell dat ik op mijn budget speel shit 44 in Italië. Let het weten en je krijgt van de eerste market price. Very nice. Oké, als er een Japanse nog een 10 insisteert, neem ik hem boven 10. That's not how this works. Maar de eerste ultra. Goeie ultra. Wizard of Black Forest. Nog een driver. Hoe is die Wiz een goeie ultra?
Worstor, crossover, code generator, Kijk, speciale gast. gamma. En Had die ze won. helemaal geen zin in. Ja, ik won echt niet zijn. Fuck De dat. eerste gamma. Ik by the won way. net op beeld, no paparazzi. En een Fright voor Sabertooth, die Ja, eerst ik op neem 8 Play- zie je. Ik neem PlaySide Gamma en Driver. Dat is helemaal goed. Die Sabertooth, die zie je eerst op 8. Hey. Die is intens hyper inzagen. Ja, dan liggen we daar een keer. Dat gaat Wat- echt helemaal naar zo. Wat denk je? We doen zo'n olie, we hebben die Die minnekaartjes. kaartjes hebben we nog gehad. Ja. We gaan nog net vertellen toe aan een packs trouwens. Dat wordt wel wat minder lang filmpje hopen we. Waper. True King Little Gasm. Dat Chaos Sorcerer ding. De fuck crossover. Keeper of Dragonic Magic. Chaos Zone. En een Bamboozling Gossip Shadow. Shirley Holle van Noora. En Sjors Blik, je bent me wij met die minnekaartjes. Die En Gossip gelijk- Shadow die is net zo goed. En gelijk had ze. Gossip Shadow. Mijn kaartje. Nee, dat is een Shadow prima. Ah, als er rank 2 speelt. Waar dat ik al wel? Oh ja. Nee, die. Bah. Lightpulsar. Cynet Kodak. Van wie die ik had, joh. Toen wel. Oh, nee. Nog een Litho. Nog een Poep Gemini ding. Een Jezus, Blast. gaan ze die dino ook reprint? Ja. Ja. Een Witch of the Black Forest en een Masked Hero Acid. Deze wie eerst 8. Dus dit is nog een decent. Ja, maar dat wie wel boeien. Dat wie op zich wel boeien. Op zich Er zit ik wel, een maar prutte reprints in die gewoon echt helemaal nergens boeien. doe maar wel gewoon even Witted spelen willen. Fucking Hero. Hey, Want dan maakt nog steeds kaarten naar huis. Hero zelfs Toad. als en dat is gewoon duwen. Hero En Toad. druk en meer wat toad als de review. Maar boy. Nog een Chaos Emperor, holy shit. Een Chaos Sorcerer. die mag ik aan de heugen varen. Veel meestal niet nog wat hard. Nou van water jong hier al hè. Hey. Jongens, nou wat een partij, jonge vriend. BLS, nog een Light Pulsar. Een Senna van de Sky Prison, dat is nog wel een redelijke reprint van rank A, maar die wie nou best duur. Van No Reason, dus wel mooi. KSN boy. Toen Black Luster Soldier Ultra. Volgens mij is dit de tweede duurste Ultra in de set. Weet ik niet. Maar dat is wel een mooie kaart trouwens. Die is wel echt Mooie kaart. prachtig. Mooie kaart. Ik hoef hem in principe Is dat niet zelf horen, ik hè? nog Die net- Infernal Night, zei dat net natuurlijk. Nee, het soort. Die staat op Alleen is 20. hij nog wel aardig, joh. Die staat op 20. Dit is echt de, wat ze onmerken als de collector item van de set. Dit gaat natuurlijk 100 jaar Mooie- voor deze reprint krijgt. Een mooie kaart. Is een staple voor Toons trouwens, by the way. Dus iedereen die Toons speelt, ziet het ding ik. Oké. Ja, hij is echt prachtig. Ik denk wel dat ik hem hier verkeep. Het is een beetje afhankelijk van de waarde van deze box, maar ik vind hem ook wel echt heel mooi. Mocht er in je wij die belang had ik het graag. Even zien dat Nora belang had, hè? Had ze belang? Tja, wat belang? Oké, ze neemt hem wel. Weet je wel? Ze had goede inruil. Shit, koeien hier dan. Ja. Maar Man. als een baardje, als ze een heel bakje partij, Broglio. als ze een heel bakje partij op fretten had, dan komt er heel wat goede inruil uit. Dat is echt ongekend. Ja, hè? En een Chaos Valkyria, super. Wouter vond hem redelijk, dus ik lees hem in bij de stapel, maar redelijk speeldeel. Ik ben nog steeds net overtuigd, maar als Wouter het zei, Dan is dat even niks. dan is dat steeds niks. Nee, nou ja, het is in principe bijna zien en het beste voor zichzelf, dus het is wel oké in light dog deck. Maar anyway, Masked Hero Diane. Poep. Een driver. Of een gamma. Ah, Gemma. Pulske. Een poep. Lees even En een Gemma. Fluffle Angel. De kans is zeer groot dat ik die gamma zal wel maken. Goed naar de wet. Dus jong, doe het gamma's aan. Ja, PlayStation. Gabriel. Witch of the Flag Forest. Alweer een driver. Als ik zo volle de gamma's hier de drivers wien dus solid trouwens. En nog zo'n code ding. En een Valkyrie Sigrun. Nou denk je hem vast, dit is een poepkaart. Maar dit is nog niet uitkwam in TCG en dit is een versie die zichzelf special. Dus Boeten Valkyrie had die combo's. Ik mag hem nou even een keer lezen om te betekenen wat het precies doet. Maar wie had de ultra's nou, ik ken je nou een wereld packs en we hadden nou toevallig de ultra's er al uithalen. Als we het kennen dat je twee ultra's niet zetten. Nee, Dus- zwaar van me. Het twee in een box, maar ik ga nou echt een wereld packs lezen. Dus Ja, dat kent wel. dat ken ik wel dat we toch een collectors eruit poelen. Oh. Let's find out. Code poep. Chaos poep. Poep poep. Keeper of genre poep. En weer een Nou, die zeven. wil een mooi pakje als die loskost is in de winkel. Ja, dan ben je wel heel blij met mij, ja. Echt
Dit is wel echt een mooie pack om te Dat was heel halen. tevreden. Dit is wie mooi voor als local hast. En als dan maar die packs wat spelen maakt, dan kan het later ook naar spelen. Chaos Zone Gear Breed Pot of Desires, maar de tweede pas, ik kan meer verwachten van die ding. Bits of the Black Forest. Homie, kost die nooit? Toen Terror, super, eerste keer dat we hem Homie, show. kost die nooit niks meer, die Sires? Zo? Ik 20 cent of zo? Nou ja, probably. Terwijl dat altijd wel een, zelfs de Common, die gewoon altijd wel rond de 53 waren. Nou ja, waarschijnlijk dit Ja, we willen echt net nodig om die kaart nog beter in te vinden, maar goed. Ik ben wel blij om ze te halen. Ik ben er vaak ook nog wel van die kaarten, dat denk van die hak en de hassen we net. En dan maar ze betreden van Poep DLC. Proglio, nog een Masked Hero, nog een Masked Hero. Er is niks mis met een slieren over. Dark Flare en een Magician of Hope. Weinig hoop. Vind je het mooi? Het is een rank fjouwer en hij valt me net erg goed, maar heel erg. Maar als deze pack gewoon los kost hier, dus hè, hier is gewoon 2 verschillende Masked Heroes van. Ja, misschien spelen, het was gewoon dat Masked Zit maar heroes houden willen. Dat is dan te tegen. vreemd. Oh, twee heroes. Ha, nou die Polly nog. Ik ben een beetje bang voor wat poeppack, maar oké, let's go. Gewoon alles gevallen. Best wel min al, ja. Nou, er zitten rijers tussen die nou best wel oké zijn. Evoke ter Evoke. Dat is een van die Gemini Fire ding. Maar die is... Haast al een playset game inmiddels? Van mij zitten we op 2 en een werelddrijver. Nou, dan even een gamma dan. Hard op de kaart dan. Go generator. Go ga. Debris. Let's go gas hem. Hij ging af van nou aan. Die cursus Poopfire en Sublimation. Nice. Ik zoek niet deze box, of deze set toch echt net een losse pack, Pion. Ah ja, wie is dat? Extravagant los. Oh. Ja, die toen ik net moos. Product Leo, Masked Hero, nog een Litho Boy, nog een Chaos Boy. Boy. Nog een Ultra. Toen Bokmark. Zie je die wat? 2 Ultra's. Nice. Nou, ik weet niet hoeveel ultra's er in zitten. Misschien zit er ook wel 2 ultra's in, of jouw, waar zal het zijn? Van mij wie echt te wapen box en de kans op een collectors ruim is al 3 Ultra. Van mij is dit echt een hyper goed box. Maar die van mij... Maar die botmark is wel een goede search card, dus die Het zal is, wel het is een searcher, ja. Van mij wie de goede eerste Ultra in deze set een 10 of zo. Okay. Dat wie die Chaos DA alles ook me net vergis. Dus hij zou het willen wij nog een Xenophant. Crossover, 3 Ultra, misschien ben het toch wel voor jou, dan vergis ik me in de set, maar dan kan de box wel helemaal wordt. Je nog een Ultra bezit. Eindelijk een Ultra BLS. Ik hoef hem net, ja, of een Rare. Ah. Ik heb zelf een Ultra, dus ik hoef hem in principe net, maar ik vind het wel fijn dat ik er in een HVA misschien ooit en nog een Chaos Space. KSP zit ik rond de €4. Ik denk dat dat een van de betere supers is. Dat is de beste super, want dat is de super die ik graag hou. Hij is nog 12? Ik heb nog 2 en we hadden nog misschien wel volle packs. 1, 2, 3, 4, 4 packs. Come on, Gamma. Alles van 1 op 4. Nou, de Gamma zit er dikker in dan de Chaos Space op dit punt. Zeker Come on, collectors rijden. Nice. Dit red ik Gamma. Maar ik moet je wel vertellen dat ik zelf een playset had. Maar daar hebben we niks. Fuck you. Ik vind het mooi. Ik verneem al dat Kuiper zijn via een filmpje net komt, maar die zou dit wel mooi vinden. Kuiper? Meestal Buff Jank Huff. Of Huff Jank, lijkt een beetje helemaal hoe. Doe je goed trouwens. Nou, nog een BLS. Kid drumsticks. Xenophant, Sangen, Solid Soldier, Chaos Space, nog een Gamma en nog een Bamboozling Shadow. 4 Gamma's, Michael. Misschien komt er nog een extra playset uit. Maar misschien ook heel diep op die place. That's not how this works. Ja, ik denk het wel. That's not how any of this works. Ja. Dion, Superboy en nog een BLS. What the fuck, en hier, ik zei hier, kijk, ik vind BLS mooi, voor 100 BLS een driver, dat is wel jammer. Microcoder. Dit is de eerste uit de box, man. Ja, dat is eigenlijk een reetburg. De eerste uit de box, though. 12? Nog 12 packs, ja. 12 paar. Die collectors rijden, nou, we hadden 3 ultra's, dus ik denk dat we janken mij hoe collectors rijden. Nog een Desires, dat maakt een playset. Je net een Gamma in je zit, dan die tweede playset Gamma net van het gebeuren.
Nee, net nog een Gamma en nog een Eternal Chaos. Een kaartje. Waar ik nog een Chaos Space spoelen. Maar als dit net een Chaos Space is, dan is een Collector's eruit goed. Of nog een Ultra. Ik ben aan het even beneden, zie je door in tussen die is op hoeveel Ultras dat je in een box moet moeten zetten. Yes, hè. Dit zit er denk ik in. Nog een Gamma. 4 Gamma. Ik neem. En de laatste. Is nog een Gamma! Nog een Chaos Space. Very nice. Nou, zo nice. Playsetje. Nou, weer een goeie box. 2 Ultras, 2 Chaos Space, Playset Gamma. Het kan net alleen nog uit, want alleen nog op die Toon en die pot kent die mine ik nog uit. Ik ben net Maar die ideeën. Ik ga meer dan, nou ja, die Toon Bokmar, die zit misschien wel een tientje wijs of zo. Ja, maar ik weet net met die. Ik ben op het moment aan het filmen, bij maar je les. ik heb geen idee. Eens even zien. Ga ik niet verrijken in een aantal gamma's die verpoeld ha? Ik zou zweren dat ik er 4 verpoeld, ja, hier alleen in. Nou, eens even zien, een beetje een Ansomary, ik heb Ik zal wel even de drum tekenen, ik ga die bossen. 2 Chaos Space. Ah, fraai. Ah, dat kakt even niet in de hel hier. Fraai. Erg fraai. Nee, 4 gamma. Dat zie ik dat echt op de Nee, 12 voor, een wereld drivers. En van de high rarity kaarten hebben Toon Bokmark, Toon Black Luster Soldier en een heel een hele mooie Pacific Struik. Het jongetje echt hyper nasty. Roek nu eerst even die kaak op je man. Ik zit er eerst in de vleesbak. Godverdomme. Goeie content. Maar we zitten nog maar op 16 minuten. Nou, nee gaan. Snel films gevuurd waren, maar we doen aan het weer een mocht je in belang hebben voor iets van dit, let het even weten voordat ik iets op market heb. De box weer 74. Ik zei die van gemaakt 44, dan bloedt er nog 3 de hoe. Nou die, wat zit die weer? 20? I don't know. Misschien wel. Tientje in de box eruit, I guess. Gamma's wil ik horen, heel de poepo, Chaos Space wil ik horen, dus box kan uit en ik ga nog wat leuks spelen hoor. Bedankt voor het zien. Like, subscribe, als net subscribe ben en je had dit filmpje was jongens, te pas. BG. Ik wil ook nog even naar links kijken. Wil mij nog wat zeggen? Allah. Best en we zien je bij de volgende pijsje. Peace. Ik nog naar de deur.